En dit is het nieuws van vandaag. De Extra opent vandaag met het bericht dat volgens minister Zita Jezuslitu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning klanten van de PSB-bank niet bang hoeven te zijn. Het geld op de rekening van de PSB-bank is gegarandeerd. Gisteren ontstonden er problemen toen veel klanten tegelijkertijd naar de bank gingen. Maar volgens de minister is er geen enkele reden tot angst en verliest niemand zijn of haar geld. De angst is ontstaan omdat de overheid bezig is de aandelen van de PSB-bank te verkopen aan het Algemeen Pensioenfonds Curaçao APC, die een bank gaat beginnen. Maar volgens de minister is die ontwikkeling juist positief voor de cliënten en geen reden tot zorg. Ook aandacht voor een bericht van het College Financieel Toezicht. Die hebben een brief gestuurd aan minister van Financiën Kenneth Gijsberta. Het gaat over de verkoop van UTS en wat er met de opbrengst daarvan is gebeurd. Het CFT wil meer duidelijkheid en heeft de minister daar vaker om gevraagd. Nu hebben ze een deadline gesteld. Voor 3 juni moet er informatie worden gegeven over de opbrengsten van UTS. 5 oud-premiers van Curaçao en de Nederlandse Antillen maken zich zorgen over de relatie met Nederland. Ze vinden dat er sprake is van een gespannen relatie en zijn bezorgd over bewoordingen in brieven en stukken die Nederland stuurt over de situatie op Curaçao en de andere landen. De oud-premiers vinden het zorgelijk dat de huidige coronacrisis wordt gekoppeld aan zaken die in het verleden fout zijn gegaan. De oud-premiers zijn maandag bij elkaar gekomen en praten dinsdag met gouverneur Lucille George Wout over hun zorgen. Het gesprek is een initiatief van oud-minister-president van de Nederlandse Antillen Maria Liberia Peters. Verder is oud-premier Don Martina, Ben Whiteman en Mirna Godet erbij betrokken. Emily de Jong-El Hagen zal vandaag ook aanwezig zijn bij het gesprek met de gouverneur. Er is sprake van oplopende spanning binnen de coalitie. Dit komt door de druk die er is om te bezuinigen. De verschillende partijen binnen de coalitie, PAR, MAN en PIN, hebben hierover nog geen akkoord kunnen bereiken. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft gisteren een plan gepresenteerd om te snijden in het ambtenarenapparaat. Partij MAN vond dat veel te ver gaan. Op Curaçao is gisteren bekendgemaakt dat er een nieuwe coronabesmetting is geregistreerd. Net als afgelopen zaterdag gaat het om iemand die uit het buitenland kwam en al in een hotel in quarantaine zat. Beide personen hebben contact met elkaar gehad en zitten nu allebei in isolatie. Dat heeft epidemioloog Izzy Gerstenbloed bekendgemaakt. Voor afgelopen zaterdag kende Curaçao 30 dagen lang geen nieuwe besmettingen. Nu zijn er in totaal 18 coronagevallen bekend. De politie vraagt hulp van de bevolking bij het oplossen van een moord die afgelopen vrijdagavond plaatsvond. De 36-jarige Dielmer Dieningen is die nacht overleden in het ziekenhuis. Hij werd rond 11 uur 's avonds binnengebracht met diverse steekwonden. De man was aangetroffen bij een snack aan de Piscaderaweg. Daar zou hij ruzie hebben gehad met enkele personen. Maar de politie tast nog in het duister wat er precies is gebeurd en wil tips van ooggetuigen. Die kunnen bellen met 917 of via de anonieme lijn 108. Dit zijn beelden van een grote brand die onlangs bij Suffisant woedde. De brandweer van Rio Canario heeft hard moeten werken om het vuur te beteugelen. Op een gegeven moment leek het alsof enkele huizen in de buurt in gevaar kwamen door het vuur. Maar uiteindelijk viel alles mee en was er vooral sprake van rookoverlast voor de omwonenden.